Normaal sturen we natuur en zo naar grote hoogtes. Vandaag zoeken we het laag bij de grond. Bodembedekkers. Ja, bodembedekkers. Bodembedekkers zijn, de naam zegt het al, planten die wat kleiner blijven, laag bij de grond en de bodem bedekken. En dat heeft heel veel voordelen voor je tuin. En vooral voor de tuinierder die wat minder groene vingers heeft en wat minder tijd aan zijn tuin wil besteden. Ja, je liep er net al aan voorbij, maar daar zien we een hele bekende. Hij zit hier in een natuurlijke omgeving, maar je ziet hem ook heel veel in strakke tuinen. Dat is de Pachycandra. Hij is ideaal in bakken om het mooi strak te houden. Er komt een klein wit bloemetje in. En omdat hij zo mooi dicht groeit, komt er bijna geen onkruid doorheen. Ja, je hoeft het niet te schoffelen tussendoor. Je hoeft niet te schoffelen. Als hij eenmaal mooi volgroeid is, heb je er heel weinig onderhoud aan. Hier zie je de Houtinea. Je ziet meteen een ander blad. Er zit een beetje een rode nerf in. Dus meteen een hele andere uitstraling. En blijft dat blad wel mooi groen het hele jaar door? Nee, er zijn bij bodembedekkers soorten die vaste plant zijn. Dus die sterven in de winter af en komen in het voorjaar weer terug. Maar net zoals de Pachycandra die we net zagen en de klimop, een hele bekende, die blijven wel mooi groen in de winter. Maar als ik kijk naar die hoogte, dan kun je toch geen bodembedekker noemen? Nee, dit is een hosta. Dit is toevallig een grote soort, die wordt 30, 40 centimeter. Maar je ziet al wat hij nu doet, hij spreidt zich lekker uit. Dus tegen de tijd dat het helemaal het blad eraan zit, is dit helemaal dicht. De hosta's zijn er in zoveel verschillende soorten en vormen. Waardoor er voor elke tuin op een niet al te zonnige plek wel een hosta te vinden is. En vooral als je een mooie strakke bak wilt hebben en je kunt je voorstellen als je dan helemaal vol staat met hosta's, dat dat natuurlijk een mooie strakke uitstraling heeft waar je weinig onderhoud aan hebt. Ja, klimop en bodembedekker, dat klinkt heel tegenstrijdig. Ja, klinkt heel tegenstrijdig, maar als een klimop niks heeft om tegenop te klimmen, dan blijft hij laag en dan gaat hij zich verspreiden. Het is denk ik een van de bekendste bodembedekkers, ook een van de sterkste. Er zijn verschillende soorten die blijven in de winter mooi groen. Dus dat betekent ook dat in de winter je tuin meer kleur heeft. En je hebt vaste plantensoorten, zoals de hosta die we net hadden en die Houtinea. Die sterven in de winter af en die komen dan in het voorjaar weer terug. En deze die groeit heel snel dicht, hè? Ja, dit is de snelst groeiende. Dus als je snel klaar wil zijn, zet er een mooie sterke klimop in. En je hebt in een mum van tijd een mooie bedekte bodem. Die bodembedekkers zijn gemakkelijk in onderhoud, maar als ik nu veel kleur wil. Ja, veel kleur zul je niet krijgen, maar er zijn soorten die toch iets meer bloemen hebben als de soorten die we net hebben gezien. Iedereen kent wel de Vinca, de maagdenpalm. Die is er in het lila en in het wit. Die krijgt wat meer bloemetjes. En je hebt het Caucasisch vergeetmenietje, de Brunera. Die krijgt blauwe bloemetjes die heel erg op een vergeetmenietje lijken. Ja. Of zoals hier, er zit nu nog geen bloem in. Dit is de geranium. En die krijgt dadelijk richting de zomer kleine roze bloemetjes. Ja. En het voordeel, ik kan dan lekker buiten achter de geraniums gaan zitten. Je kunt buiten achter de geraniums gaan zitten, maar zo te zien duurt het nog wel een paar jaar bij jou.